Waar wie in Jum doet het NL Alert Argon? Zo, Albert. Ja, hebben we het loert even, want het wie een verschrikkelijk leven om Jelve zo'n maas. Ja. Nee, dat hebben we net. Jelve zo'n maas is inderdaad... Maar die hebben we nou. Ja, En die, Oh, wat en die goed. monteert er dan tussen, Rolof, dat is het idee. ja, Het jouw is zoon. verschrikkelijk loert, is het, hè? Ja, Oh, maar ja, dat werkt het wel. ik ga net meer slipten, nee. Nee. Net? Paniek. Nee. Paniek, hè, paniek. Ik hier een vrije dag, wijntje. Tuurlijk, Dus- leuk. Ja, we gingen al eerder vrijdag. Dat baast ik. Nee, ik hier dat. Maar ik zit nu sterk vertellen. Ik ga de app van KNMI, Ja. zodat ik meldingen kreeg als het code geel of oranje wordt of zo. Dat maakt het vaak- geen loert. Dan neemt je vaak wel serieus. Maar code reed, dat ga ik nog net jeder gewoon sinds dat ik die app had. Maar dat maakt het goed. En dat waard om jouw 4 Zo. nachts aankundigen. Dus ik Lekker. ben om jouw 4 nog een keer wekker worden. Nee. Is dat extra enorm hege... Nou ja, in je piepje. Iets zoals het NL Alert, maar wel hut. Toen kon ik moeilijk weer in slaap vallen. En toen weer krek in slaap. En toen ging het NL Alert. Maar lekker dan. goed, ik kon sliepen, dus op zich maak ik net volle. En ik vind het wel goed dat ze het doen. En dat maakt ik betiert, want anders had het toch geen doel. Je maakt het wel voordat de meeste mensen in feite de stritten op gaan zoen. Nou, dat is wel slagen. Ja, maar ja, wat is dan een goed tierstip? Ja, jou wel 8 misschien, maar Hoe het wel klein moeten? nee, ja, best wel bij u wel. Ja. Ik vind, Joes moest ik naar PSV Heerenveen en daar weet ik gewoon 9 graden, hè? Ja, Echt bizar, jong. maar je voelt met je ziek daar. Ja, Ja, van een oerstwaar weer het echt oer prima, maar inderdaad, tot die tier weer wel bij u is in ieder geval heel goed. Ja, ben ik nog vallen? Nee. Nee. Ik ben wel... ik moest naar de winkel, daar dacht ik, zit op een fiets. Ik tot toch even rint. Maar het is makkelijk op fiets kind, want ik ben nou rint hoe het fietspaard gaan. Dus. Zou Albert Heijn bezorgservice nog bellen? Ah, die klootzak. Nee, ik... Hebben we bezwaring ermee bij? Ja. ja, die komen net binnen. Ja, die jongen die. Ja, dat cancelt. Ja. Ja, dat weet ik wel flink wat ongemakkelijk. Het zien dan ongeveer Best wel, 30 ja. patiënten wie er uiteindelijk zou de laat de krant in Oh, de botbreuken. crisis dat- MC. ja. MC. Er zit ik al 70 krantenbezwargers. En 15 mensen niet onder u die ben op de Rieptjerkenpolder. ja. Ja, die beelden van de Riepcheckse polder Ja. van deze keer net. Oh, Maar wel oren spectaculair beelden. Want de koers natuurlijk gewoon reetrieden nou, stritten, ja. op stritten. Straatsen. Ja, Al leuk. de machine. Straatsen, ja. Ja, zei ik dat? Ja, zo straatsen, straatschaatsen. Dus dit is... Die hield er net yet. Ja, dit zijn een mooie beelden Ja, van straatsen. de podcast. Dus we gewoon al die mensen rieden op de stritten. Je had de redens net even nog niet in. Nee. Ik Rune wil graag naar Boeten, want die zei, Die zoon, papa glad, sjouwer. papa glad Boeten, leuk. Dus wij naar Boeten daar. Eerst helemaal onklein natuurlijk, sjaal om. Oh, is het de Rude? Nee. Een moffen gewoon hartstikke. Dus na 10 minuten een kwartier eindelijk klim naar Boeten gaan. Hij doet 2 stappen, gaat haast onderuit. Zei, nee, ik vind hem leuk. Nou, kom je naar binnen. Sneu, hè? Ja, sneu. Nou ja. De toptreien van Siebrandts. Ik heb nog een keer naar muziekjes krijgen. Nee. Siebrand is uw chef online. Hij volgt alles. Wat wordt een soort lezen, wat net en wat scoort online. Ja. Kom er maar in, Siepie. En net alleen nog lezen, maar ik jongen. Onwaar denk je als ik het ga over de twee gekken. Nou ja, Oh, ja. Jolke. Hoe ben je horen? Ben je de mollenvanger? Precies. Bouffrons. Werd toch zo Nee, hoor? dat is dat filmpje wat die 3 jonkjes die al hier gekke dingetjes doen. Ja, het zijn Sander, Mick en Jan. En die hebben een TikTok-account en die willen grut worden. Ik ben Sander en ja, we maken vooral grappige video's. Wat is je TikTok-naam? Try-gek. Wat wil je hem eigenlijk bereiken met de video's? Nou ja, om beroemd te worden en sponsor te worden door Hoenekap of Omroep Friesland. Dat betekent eigenlijk alles, maar als je alle traaien. Dus er is net één persoon die dan bijvoorbeeld echt alle filmpjes betekent. Hoe is het ontstaan, de filmpjes maken? Ja, dat wie hier, maar een poeder chips nou, ja, en een filmpje erachter en die is dan helemaal viraal gegaan. En QC heeft erop gereageerd en is dit op dumpen te staan. Nou, en zo zijn we begonnen met zien traaien om nog meer leuke filmpjes te maken. Ja, wij zijn natuurlijk al die 40-plussers. Ja, ik net, maar Dat ik. Oh, nee. Geestelijk wel. Mag ik je? Ja. weet ik wel je. Maar QC? Ja, nee, sorry, ken ik net, nee. nee. Jum? Je bent allemaal een TikToker. Maar wat, Ja, ik ben gek. Maar gek- dumpers verslaafd. wel en maar wat Hoenekop voor en filmpjes Omroep maak je dus te treien? Jackass, maar dan in Friesland? Nou, Wat, iets braver. Oké. Dat ze het water inspringen Het om water niks. inspringen. Of om een ship om hun bukkels te redden. Nou, Ja. oké. Ze hebben al redelijk wat volgers. Enkele 10.000. En hun best bezoende filmpje op TikTok gaat richting de 100.000. Nou, volg die, En ze zijn nou volg die jongens. Onder Friesland bij Nijsmakers Ja, op les volg die van jongens. Omroep Friesland. Ja. Nummer 2. Nummer 2. Bartelt had zijn dreamberoep voen. Oh. Die is verslaafd aan zijn eigen dreamberoep.
De ene snuift, hoorde dit en hoorde dat. En ik zit elke dag wat in die klok. Nou, dat is wel wat minder drugs. Als ik op vakantie ben en ik kom dan weer thuis, ik ben weer aan het werk. Oh joh, dan denk ik van waar ben ik al begonnen. Maar hier beleven mooie dingen. Elke dag het weer een ander verhaal. Ja, dit is Mooi mandje. mooi mandje. Bartelt uit Wielsriep. Hij had bij hem West. Hij weer dus in Grijns ontwerk in de klok van de Martini Tour. Hij is klokkenmaker. Ja, hij werkt bij IJsbout. Ook dat grootste klokkenmakkerbedrijf van de wereld. En ja, hij maakt het ze en hij vindt het geweldig. Ja, maar dat is... Hij komt op plakken waar hij niet Allemaal komt. alle tjerkenklokken dus. Ja. Vooral tjerkklokken, ja, van die grote, gigantische ding. Nou, hij had een lange reportage maken, 6 minuten. Nou, de shustek hoe er dan Bob in zit en hij vindt het geweldig. Nou, Maar Sayen het dus... Ik bedoel, wij hier het krijgt even hoe lang met je trouwwerkje. Maar deze jongen, volgens mij tot zijn 80ste wat die het aan zin in. Die is toch mooi dat je maar zoveel passie hoe je werkt. ja, als je op je 22 toch al die trappen opkomen, dan kan je dat volhouden. Dat is Ja. ik hier, maar... Ja, hij weet wel waar de klepel hingt. Goh. Nummer 1. Nummer 1. Ik hoop dat het nog even wordt, maar hij hem ooit al eens nagedacht over wat voor muziek je hem op je eigen begrafenis jaren laten wollen? Oeh. Ja, ik heb... Hij blaast erom. ja, ik had een Met keer blaast erom. gewoon Iron Sky van Paolo Nutini. Oh, leuk. Ja, vind dat ik is een goede wel. keus. Ja, ik Toch ben meestal net visie- vaak te spreken hoe die muziek... nee, dat is toch zo? Ja, nou, van u alle tijden. En het is zo altijd zeiken om Nee. van die elitaire meuken muziek van de shitfestivals. Oh, Dus Paolo Nutini, leuk Roelof. ja, goede keus. Janko? Janko? Geen idee wie Rommie? Martini? Die back van Paolo AC Nutini. AC Milan? Nee, maar oké. Ja, nee, ik heb geen idee. Nee, Ja. nou, Paolo Nutini is ik van... I got a new shoes on. Ja. New shoes? Ah, komt uit ja, Schotland. Ja. Maar dus de Dela, dat is dan uitvaartondernemer. Die Oh, had die had een top die 100 had of een zo? top Safvolle. Daar is die geen Frieske noemen zien. Maar Omroep Friesland had even Het is een heerlijke dag, ik net. even groeven. Het is een heerlijke, het heel lied. Ja. Ja, nee, nou net. Oh. Maar misschien is dat voor die. Ja. Maar Omroep Friesland had even groeven en even uitzocht wat dan in Friesland populair is. En dat is, misschien ken je met drieën? Paard, waarom? Nee, Dan kun je bij Douwstra... als het met tijd is. juist. Als Oh, het dat niet- ja. Ik had net zo onder. Dus als het mijn tijd is, goal net lang om me. Ben net 4 voet, wil altijd dichtbij. Deze zoekt toen net van Arjen. Deze zoek ik net wel. Wat was dat? Nee, ik zei, als je naar de deur wint, dan ben je het wel naar het jen van die plaat. Sorry, Gurbe. Ja, ik vind het mooi nummer. Sorry, Gurbe. En we zien in de Nederlandse stad zien gauw. En net al, maar Rollercoaster, Danny Vera. Door de wind, Miss Montreal. Het dorp, Wim Sonneveld. My Wave, Frank Sinatra. Tears in Heaven. Dus het is wel al een beetje hetzelfde tempo als... Ik heb het wel eens een keer mooi Ah, maken. je doet maar. Hier weken een orenbeppen van Miranda, die wie dan ik wil leven. Maar de huid van Miranda zei ik, jongens, we houden het wel een beetje Vrolijk. nee, Oh. triestig, want oorzaak wordt het weer. Ja, precies. Ja. Nou, best. Maar ja, goed. Nou, houden het toch even. Nou ja, misschien een biertje. Ja, iedereen wat honger. Nou, toen maar even naar de pizzeria. Nou, en dan, en uiteindelijk werd het dan wel een Ingrid feest. Dat, Ja, wat gezellig. we net bedoelen. Uiteindelijk gewoon hoenderkop. Maar kom op, dat is toch... Eigenlijk is dat toch het mooiste, dat je op een begrafenis in je zijn leven vieren keer in Steven. Ja. En natuurlijk is iedereen... Ja, maar om er nou weer als een aap weer buiten komt. En de ene situatie ik wil Ja, het Ik ben weer. Als ik nou mondeer delf val, dan beloof je hem dat je nog smoren en hoe ik in mijn Oh, zeker. En dan hebben we dus En ik Paul wil- Elstak binnen Ja, Paul Elstok en dan wil ik zo'n hele rij mooie stadionfakkels. Dat dan maar mijn kist onder in komt. Walk alone. Ik beloof, Never walk alone. ik beloof dat je nooit in begrafenis, Roelof, Ja, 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 blomje erop gooien. ja. Ik beloof dat je, Roelof, als Sto deergost en wij gaan naar die begrafenis, dan gaan wij net naar huis voordat wij de halve doelensteek bij elkaar gespuurd hebben. Lekker, ja. Ter ere van. Mooi Ter ere van. Ja. We gaan Minijs. Joost Klein is teleurgesteld. in nu is toch? Nou ja, My Country Hates Me, zo schreeuwt hij op Instagram en ik vertaal het even. Ik zou alles doen van Jum leefde, maar waarom ben ik net in van Jum? 12 februari speel ik in de Ziggo Dome. Dit zal mijn laatste show wijzen in de verschijnbare toekomst. Maar waarom is hij... Ja, dat is de vraag. Dit is de enige context die we hebben. Ja. Dus de vraag is, Ja, nee, ja, sure. Ik ga hier Ticketmaster ervoor. Want dat is het probleem. Het rekken maar het uitverkocht. nee. Als ik hier een kaartje bestel wil, letterlijk elk vak is nog, ben nog kaartjes beschikbaar. Inclusief de vloer. Ja, ongeveer 40%. Ik kijk even, jongen. Ik denk dat er ongeveer 40% nog van de straks 1000 kaarten nog Ja. op beschikbaar is. En daar is hij dan teleurgesteld teleurgesteld door.
Nou ja, dat is de wie theorie van Siebrand. Vroeger was het altijd heel slim, want je hard zijn, ik ben net boos, ik ben teleurgesteld. Dat was altijd slim en dan koest hem weer te boos hebben. Maar, omdat zijn eigen show dus omdat wij net genoeg kaartjes keepje van zijn show. Ja, dat maakt je hier maar van. Ja, Dit maakt, ja, ik had dit al bij Omroep op een website. nou ja, Instagram dan trouwens, is die die is op Instagram. Ja. Dan is die hier. Maar dit is weer omdat het lust. Dat is €60 van een steenplak, €50 van een zitplak. Geen geld. Maar het is een beetje hetzelfde als ik een heer uit een maatje en op YouTube beshot geniet. Dat ik dan zeg, ja, stomme Fries. Dat is weer een passief-agressieve post op Instagram. Ja, je hebt zo gemeen uit het man. Dat is toch zoals van, ik jou alles omheen en ik krijg niks waarom. En nou, dat wie mijn laatste item. Dat is ik bij die filmmaast. Ja. Nee, het is... Als het zo is, dan is het vrij stakkerig. Ja, maar dat is, het kind toch ik gewoon wezen dat hij vanuit zijn emotie vindt. Nou ja, ik baal gewoon dat Ja, dat je- is verkocht. je mij Ja, maar best dat snap ik wel, maar Of- dan geef je toch net het publiek de schuld, Jan? En dus zij dus hoeveel kaarten ben nog beschikbaar? Of hoeveel Nou, procent? ik kan straks doen in de Ziggo Dome en ik zie heel vlug op die website zoeken van oké, hoeveel. Ik had het net al geteld namelijk, maar ik zie het idee dat het 43%, misschien 50 zelfs, wat natuurlijk verkocht is. Dan moet je in AVA spelen, daar kan 6.000 in. Ja, daar heb ik het wel vol. De man van de concertpodium. Meer reclame, maatje, door wat money leven. Ja, Denk je net dat doet toch wel. Hier is zitten janken op... Die is populair genoeg. Maar ja, vooral Hielbord Boeten Nederland. Ik snap dat hij net al naar Amsterdam daar komen. Want die komt daar ook wel. Heb ik wel eens verteld dat ik hem als baby vasthoud? Ja. Bollen nu is. Ik weet net dat dat in een Ja, podcast... daar is me op holle vallen litten, toch? Dat is misging. Ik vraag me ja, hoe haar sto die vrouw natuurlijk vregen, Janko? Net. Do? Wij zijn net trouwd. Do, Wie ben ik aan trouwd? wat jeetje. Maar als je hem dan net trouw willen, zo'n iepen relatie daar wat van je wezen. Dat liep het mij best wel ingewikkeld. Het is namelijk wel iets wat Aukje heel graag wil. Aukje zit maar een foto en artikel op uw website, dus geen anonieme namen. Aukje vond Jasper leuk. Jasper is wel een naam. Gefingeerde naam. Juist. Dus luister in mij, hè. Dus Aukje, er zit uitgebreid op je website. Aukje vindt Jasper leuk, maar Jasper is trouwd. Dus Jasper vreegt. En net maar Aukje. Aukje vreegt door Jasper, ik vind het heel leuk. Ik zeg wat bedwan. Nou, zei Jasper, ken het, maar ik vreeg wel even om je vrouw. Ja, nou ja. Wol, eerlijk. Dapper. Dus die vrouw zei nee, dag. Terecht. Maar per week later, ja, hij zit er nog steeds een beetje maar. Ze drink ik nog wel eens een bakje koffie, Aukje en Jasper. Waarop die vrouw zei van, wist je wat? Ik ga in akkoord, maar onder voorwaarden. We stellen een contract op. We stellen een contract op. Dus die vrouw die stuurt een mail naar Aukje. Jasper gaat naar Aukje daar. Zij iept de mailbox en shot in die mailbox een contract. Daar zit in, je mag ook 1 keer in de 2 weken op een sneu sjen. Inclusief warm eten, ontbijt en seks. Mooi condoom. Dat zit erin. En het is voorlopig nog een pilot. Een pilot. Nou, heel liefdevol, ja. Ja. Vind je dit goede voorwaarden, Janko? Is het nou wel iets wat toch triggers wist? Nou, dit zul ik om je handen voorstellen. Nou, iedereen moet het maar op zijn eigen manier uitzien. Ja, dat klopt. Ik vind het wel heel volwassen. Ik vind Nou, maar ik vind het echt vrij liefdeloos. Dan krijg je een contract, want ik heb het artikel ook lezen en toen had ze ook nog zo. Dus toen ben ik onderhandeling gaan. ja, maar mooi Dus- die oren vrouw. Net Ja, maar, net nee. maar, Jasper. Nee, Jasper is de grote winnaar in deze. Respect. Maar zie, die vrouw en Jasper waarschijnlijk, die zult hetzelfde wel als heel liefdevol zien. Want die vrouw die gunt haar man Ja, het precies. beste. En ja. dit wil Jasper. Het is ook graag. wel Dus mooi of zo ergens. Ja. Het is ook wel wat tragisch. en die Nou, Aukje die wil graag Jasper van hemzelf. Want die mist natuurlijk wel dat ze Vreet Jan en met hun beiden op een bank een serie zien kennen. Ja. Ja, dat had de daadwerkelijke vrouw van Jasper dan nog. Ja, maar als je 1 keer in de 2 weken even naar Noorwegen, hè? Nou ja, maar zo tussen de regels trof. Dat is het uiteindelijk wel natuurlijk. Zo tussen de regels Vrouw, trof sorry. vond ik wel. Hè, die vrouw van Brief is gay voor die Jasper, brief is gay voor dat frommes van Jasper, die hier dan staan, ja, een contract en die voert eigenlijk net en die had er moeite mee en ik nou nog nooit zo deze regeling hebben, het ze er wel eens moeite mee. En alles tussen de regels trof. In dat verhaal kreeg ik het idee, die vrouw wil dit eigenlijk helemaal net, maar ze wil die Jasper eigenlijk net kwijt. Nee. Dat is toch helemaal net? Nee, daarom zeg ik, dat idee kreeg ik. Ja, en dat maakt het, Zeer suggestief. en dat maakt het wel wat tragisch. Dat is toch, Nou ja, precies. Ja? Ja, dat Ja. vond ik wel een beetje. Dus of dit nou een ultiem mooi levensverhaal is, maar zien trein, dat weet ik uit. Nee, dat voel ik dan ik weer net. Heel mooi dat ze er zo iets moet vertellen. Nou ja, Ja, dat zeker wel. Ook in elk geval. Ja, Ik weet ja. net dat Jasper... Ik denk dat er altijd best wel vaak dingen gebeuren. En zo, hè? Maar daar praat je net over. nee. Maar dat er... Ja, Als is die wel maar haar naam en haar foto inderdaad op Ja, ja, misschien dat er nog respect ergens, voor. Ja. ergens in Friesland een bolje denken, oh, daarom komt ze altijd bij de bomma. Ja. Nijsmakkers.